Maar zoals bij die slangen, bij die waters, bij die, die waterslangen tellen ook al iets voor ons vertellen, maar ik had hem nog had hem niet gezien. Ik kan nu mijn story vertellen van die waterslangen. Ik had al iets over die vertellen, die mensen mij vertellen dat daar zoiets als een waterslang. Wat bij die water is. Maar zoals ik zei, ik heb hem nog niet gezien. Zekere mensen zien hem, zekere mensen zien hem niet. Want hij, ik weet niet waar hij is. Als ik bij die water kom, wat hij bij is. Maar ik heb hem nog nooit gezien. Hoe kan ik hier van hem iets vertellen? Maar hij liet mij vertellen zijn ware. Eén keer heb ik bij jou gehoord. Hier, ook hier gebleid, hulle sê die ou Johannes, hy hier op plek waar hulle sê Kolbeers ook. Daar het hy gewees. Toe sien hy onderaan, daar rond, kry. Dit is een prachtige mooie onderaan. Toe vat hy die onderaan. En hy draam nou hier naartoe, sit hem hier in hok in. Laat die honger aan. Wil nie eet nie. Die honger aan is een wat nou maar net koeskop is. Hy eet nie. Ja, maar dat is die prachtigste mooie honger aan wat hy al ooit gesien het. En elke slag as hy nou maar daar kom, dan neem die honger aan. Die kos lê nog al daar. Wat hy dan nog geet. En op een dag toen moet hij ontdekt, de honderaan is weg. Toen wil het Adlom vertellen, dit is die waterslang waar je gaat. Hij verandert hem aan de honderaan. Ook aan die dingen wat hier loopt, verandert hem. So, dit was niet een rechte honderaan daar geweest, wat hij gaat. Die story had hij ook mij verteld, ook Johannes. En hoe vraag ik toen voor hem, jong, hoe had die honderaan dat nog gemaakt toen jij nou hier vanaf hem gedraaid? Nou vanaf gedraaid. Nee, die honderaan, het net zo. Die keek niet wel liever om en die oog keek niet. Die honderaan bleef net zo, en zijn kop bleef door die kant doen. En hij het nou maar net met zijn mooigheid gedoen gaat, niet moet wat, hoe hij reageert met hem. En dit is zoveel als al wat ik nog kan onthouden van wat de broers mij verteld. Dat is nog een andere broer, Johannes. Hij heeft hem gezegd, Johannes Boos, hij leeft nog niet meer. Van wat hij ervaren, die waterslang is.